Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Cambuur maakt het hem op voor de drege uitwedstrijd in NEC. Maar er zit wel weer wat leven in, zelfs na de overwinning Arone Vreed op Jong FC Utrecht. En er is ik nice. Samen wie daar een middenvelder die het oerkamp van Chelsea onder 23. George McEachran. Henk de Jong, de trainer van Cambuur, over deze speler. Ja, die is Fouke aanboden door een goede zaakwaarnemer waar Fouke heel goed mee op zitten kan. Het koek naar orenclubs natuurlijk, want het is echt een groot talent. En toen hebben we gezegd, ja, we hebben wat middenvelders, maar het is de laatste tijd een protte lietse blessuretjes. En als we het niveau omhoog krijgen, dan doen we dat gewoon. Ja, toen kwam dit jonkje voorbij. Ja, deze kan goed voetballen. Deze ziet gewoon in de Europa Cup finale, per maand zit hij op de bank, zo die eigenlijk spelen. Nou, dan kan je wel voetballen. Hè? Als je aanvoerder binnen van onder 23 Chelsea, ja, dan ben je wel heel aardig. Als je zo goed voetballen kunnen, mij dan wonnen Cambuur? Ja, dat is leuk, hè? Dat meesten nou, ik wil zorgen dat we goed voetballen. En dat ik wel in de landen leeft. En als je een heid weer nodig ouder aan de vreed en die weer onder de indruk van uw publiek, hè, van de sfeer in de club en hoe we zelf zijn. Hè? Hij ik nooit dacht dat iedereen met de directie en hapje en met de trainer zei en praten over de wedstrijd. En nou ja, hij had Fouke dat contact mooi onderhouden en hij wil naar hier club en dat is hier. George McEachran, hij zit bij de selectie voor de komende wedstrijd in NEC. En hij is positief over de club en over de manier van spelen van Cambuur. Happened about a week and a half ago. I heard they were interested. So I looked at a few of their clips on YouTube and I thought it was a good move for me because they play my style of football. So yeah. Nou, George McEachran had er dus wel zin om bij Cambuur te voetballen. En dat hield ik van Milan van Ewijk. Nog rechtsback, afkomstig van ADO Den Haag, die het nog verslijn waard. En van Sam Hendricks, die het waarom komt bij Cambuur. De eerste mogelijkheid op deze gedenkwaardige joen is voor NEC. Het is Sian Fleming die Justus te let kwam. En dan moet Cambuur, die de zaak keurig onder controle hier, wel even een chinslagje incasseren. Want hier verliet Jamie Jacobs het veld. Hij is blesseerd. Hoe slim dat is, dat weten we nog net. Maar hij liet het er wel eens kofku te wezen. Zijn vervanger, dat is Michael Breij. En die Michael Breij die zoekt van hem jarrelitten. Want de eerste balcontact, dat maakt het direct gevaar. Het is de corner van de linkerkant. En daar is Breij. Maar de linker zoekelaardepoort knalt hij de bal op een goal. En die eindigt op de voeten van Matthijs Branderhorst. De keeper van NEC. Dat hier een geweldige entree bij zijn kinderen voor Michael Breij. Van Winteroerkamp van FC Greens. Maar hier krijgt hij de bal er krek net in. Ja, NEC voelt eigenlijk helemaal aan. Cambuur hier de boel keurig onder controle. En wie ik de gevaarlijkste ploeg in de eerste helft. Hier gaat Orad Mangoen op avontuur. Prima, brengt de bal op een ei bij Breij. Breij tussen een man in en dan zitten. Ja, dat is correct een beetje te volle van het goede vregen. Maar de invaller liet hem geweldig zien in die eerste helft. Hier Orad Mangoen bij de paas. Hier Breij die het goed aanneemt, maar hij maakt toch een woud van NEC-spelers hinnen. En dat slaagt het hem dan uiteindelijk net. En zo had Cambuur gewoon de zaak keurig onder controle in Nijmegen. En kan de onval weer opzet worden terug de as van het veld. Waarin de paas naar de linkerkant gaat. Werd Orad Mangoen op de ronde van de 16 meter komt. En die zit maar eens een keer net onaardig. Maar hier hoeft de keeper van NEC, Branderhorst, net in actie te komen. Orad Mangoen, oudspeler van NEC. En dan komen we in de tweede helft te lonen, waarin de eerste vrije trap is voor NEC. Dat kan maar wat meer vaasje uit de kleikamer waaien. Langs toe het net worden, maar hier is toch eventjes een situatie ontstaan in de 16 meter van Cambuur. Dat je zegt, nou, hij maakt er wel uit, ja, dank u wel. En dat gebeurt uiteindelijk dan ook. In zak krijgt Cambuur weer controle op de wedstrijd. Zocht ook François Gersthuizen, dat is de coach van NEC. Oudspeler van Cambuur trouwens. Hier is nog een aardige kopbal, maar we constateren. Hier misschien wel wat meer in zitten voor NEC. Mooie vrije trap van de linkerkant. En dan is daar Fleming die het koppen kan. Maar hij krijgt de bal net op de goal. En dan is het Cambuur weer dat de initiatieven naar hem toe loopt. Dit wordt een prachtige actie van Robert Muur. Dus eens eventjes aan. Tom Balabomba. Hij swingelt hem terug de verdediging van NEC heen. En dan wordt er hens maken.
vindt ik Molen. En die protesteert heftig bij Bas Nijhuis, de skiertjochter. En krijgt hij voor de gele kaart. Ja, je mag een protesteren in die skiertjochter, maar het zien grenzen. Dit liep het echt op Hensjer, op Hens van Jozef Kwida. Maar de bal gaat net op de stip en daar wordt Cambuur wat benadeeld terug Bas Nijhuis. Maar een paar minuten later zal het dan toch raak wezen. Sjoggers, hij kent dat, hè. Er terug in. Robin Molen en dan boem. Daar is de inzette sliding van Van Eijden. Ja, dat is toch wel heel opzichtig in de 16 meter. Wordt de onval of de middenvelder van Cambuur onderuit hellen. En dan is het Robin Molen die het alsnog de felicitaties krijgt. Het is een terjochte penalty en dan mag Robert Muren onlezen dadelijk van zijn 18e treffer in de keukenkampioen-divisie. Hier is je met nog een keer. Een terjochte penalty en daar zit hij clear. Robert Muren versus Branderhorst. Boem. Ja, rekken natuurlijk. Natuurlijk is dat rekken in zak komt Cambuur op een 1-0 vastsprong. Volsluit terjocht maar ja, goed gedegen voetbal in en geduldig blijven. Dan komen die kansen een keer. Robert Muren is de topscorer van de keukenkampioen-divisie en mist ik net van halve meter. En dan moet NEC toch wat meer uit de schulp komen. En dat doen ze ook als hier er een prima mogelijkheid ontstaat voor Moussaba. Nou ja, prima. De wordt natuurlijk nog wel goed verdedigen. Terug Bangura, die maakt het. De onvaller van NEC nog wel even lastig. Van Landschoot trekt de bal voor. De sliding is van Bangura. En daar terug kan Moussaba de bal net lekker krijgen. En dan is het Cambuur weer in balbezit. Nou, let even op dit moment. Hier komt de bal van Goedemakers. Op de punt van de 16 meter bij Muren. En bam! Jongen, dit is het doelpunt van het dier. Fantastisch is dit steeds. Robert Muren. In de 70ste minuut beslist hij de wedstrijd. Maar en werkelijk magnifieke goal. Het is de doelpunt van het hier. Het is een doelpunt dat toch denken aan, ja, ik was het haast net te zeggen, EK 88. Het doelpunt van Marco van Basten in de finale om de Europese titels in Rusland. Maar dit is zo prachtig. Robert Muren en hij knalt hem rechts er fabuleus in. Nog maar een keer, want we krijgen er net genoeg van. Schitterend mooi. En daarmee beslist Robert Muren ja, definitief de wedstrijd. Pakt Cambuur hele belangrijke punten in NEC. Is het Robert Muren, de man van de wedstrijd, dat kan het missen verzels. Maar een jongetje doelpunten, de topscorer. Maar dit is wie prachtig die laatste. Schitterend mooi. Heb je vandaag de allermooiste goal van het seizoen gemaakt? Wat denk je? Ja, absoluut. Ja, absoluut. Er is geen twijfel over mogelijk. Maar ik denk ook wel de mooiste in mijn carrière. Nou ja, en het was een belangrijke, want ja, je beslist op de wedstrijd mee. Hè? Ja, dat was zeker belangrijk. Ik moet wel zeggen dat we het iets makkelijker hadden dan we vooraf gedacht hadden. Maar goed, op een gegeven moment gaan die kansen weer komen. En, we hadden al eerder een penalty moeten krijgen. Daarna krijgen we hem even goed, dus gerechtigheid. En nou, de 1-0 was natuurlijk al bevrijdend. Ja. Moeten zij iets meer komen, kunnen wij natuurlijk in de omschakeling gevaarlijk zijn. Ja. En als hij dan op zo'n manier de tweede erin mag gaan, dan is dat geniet. Omschrijf het eens, want dan komt die bal. En ik kreeg visioenen aan Van Basten in 1988. Die goal zul je ongetwijfeld kennen. Geen idee waar je bedoelt. Nee? Moest je er even over nadenken? Nee, tuurlijk wel. Maar ik vond dit niet... ik word ook ouder, jongen, dus ik weet niet meer wat jullie allemaal mee weten. Nee, maar die was echt van grote kwaliteit. Ja. En, deze wat schuiner voor de goal. Iets makkelijker was deze. Hij was wel iets makkelijker. Hij was niet aan ene, dus dat scheelt allemaal. Maar ik ben er wel net zo blij mee als toen in 88, toen ik er nog niet was. Henk de Jong bleed, denk ik, hè? Zo, wat een knap overwinning. Maar 100% terecht natuurlijk. Hè. Ja. Niet goed onder controle. Maar het is wel lastig om het erin te spelen. Zij spelen Fjouwer, verdedigers, één man ervoor, Dijkstra. Weg Fjouwer en de boetekant helemaal naar binnen. En niet in spits. Ja, en dan mag het erin komen. En dan heb ik in de rust aan jongens. Het oog misschien net geweldig, maar het is ook geweldig wat we doen. En straks komt die goal. Dus bloedwaan wat we doen. Ja, ik zei het Robert, hij valt aan een keer van die fort en ik net verwacht is aan wereldgoal, ja. Maar tussen die twee centrale verdedigers, een ondankbare wedstrijd. Hè? Maar hij leidt er straks niet een keer. Ja, en dan zit er 2 ballen erin, geweldig. Milan van Ewijk, zo ben je Cambuurspeler. En ik heb begrepen, er was al eerder wat belangstelling voor je, hè? Ja, dat klopt. Vorig jaar was er ook al belangstelling van Cambuur. En uiteindelijk heb ik dan wel voor ADO gekozen. Maar ik was wel gecharmeerd van de belangstelling natuurlijk. Maar omdat het toen destijds ook nog wel wat ver van huis was, had ik toch wel even gekozen om voor ADO te spelen. Maar ja, uiteindelijk komen we toch samen en ik ben blij. Ik heb er zin in om voor Cambuur te spelen en ik hoop dat ik ze kan helpen aan het kampioenschap. Nou, dat is in elk geval een werd Cambuur voor op koers leidt. Nog altijd Boppenhoorn, 51 punten uit 24 wedstrijden. Volendam de nummer 2 op 12 punten. Jong Ajax in de Graafschap, dat punten lezen lid op 47. De nummer 1 is nog altijd FC Dordrecht met 15 punten uit 23 wedstrijden.
Ons hier het Cambuurjournaal. Dat is mooi verzels. Een oorwinning op NEC in Nijmegen. Dat weer zo'n 1987 net meer gebeurd. Het binnentraaien mooie punten voor Cambuur en ze kunnen er weer 4 mei. Na je weekend speelt het Cambuur thuis tegen MVV Maastricht. En dan ben wij de verzels ook weer met een nieuw Cambuurjournaal. Graag gedaan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.